Wat een prachtige dag, joh. Maar zinnen en flink wat zinnen ik en nog een noffelijke temperatuur. Maar ik even waarom naar de aanroende nacht. Een paar pittige buien, vooral in het oostelijke pad van de provincie, het zuiden en zuidoosten, is het meeste watervallen. Na je lemmer kwam daar 18 mm, lippen huizen alwe en Bakkeveen, Jochen en Heel. Maar hier bij mij in Haas voel geen deldslag, 0 mm, liek ontwaaien zoals Berm, Holm, Ameloon en Skielge. Wol de verwachting van Joen en vannacht droeg waar. Vrij helder waar, kans op mist of mistbanken, temperatuur 9 of 10 graden en een net al te sterke wind. En die komt nog altijd uit het noordwesten en west. En morgen wordt een dag mooi. Eerst nog wat zinnen, maar staan gewoon toch een aantal buien vanuit het westen en noordwesten mooi. En misschien wel maar kans op tonger, maar dat geldt vooral voor in het binnenland van de provincie. En dan kan het toch wel weer een paar millimeter opsmieten. En verder zijn wij toe temperaturen tussen de 15 en de 18 graden, de hoogste temperatuur in het zuidoosten. De wind zwak of matig en die kan wel eens vrij krachtig worden uit westelijke richting en het noordwest. Dan zetten we terug naar de orendagen, het fruitsjoch. Dan komen we toch wel een vreedzin, maar droeg waar. Maar temperaturen om bij de 17 graden heen. Op sneeuws en 16 graden, ik nog droeg. En op sneeuw misschien later wel een buiken, maar het zijn 15 graden. En dan wordt het koeler. Maar ja, het kan ik net altijd een heeg simmer wezen en tegen warm. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.